familie mag dichterbij komen, dat is wat een foto's maken. Dit is een heilig moment. Over ongeveer 20 seconden is het oude leven van deze jonge man weg. Weg. En hij stapt op in een nieuw leven met deze Christus. Roy Ramoto, ben je klaar voor? Roy Ramoto, op bevel van Jezus Christus, jouw God en Heiland. Heilig moment. Dank u Jezus. Op uw bevel doop ik Roy Ramoto in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest in Jezus' naam.